Welkom terug bij de oude camperwereld. We gaan het vandaag hebben over waterschade. Een van de grootste problemen die je kan hebben met een camper is waterschade. Als je eenmaal waterschade hebt, dan krijg je vaak schimmel erin, gaat het hout rotten. En ja, dat betekent gewoon hele grote bedragen die gelijk daarbij om de hoek komen kijken om dat weer te laten repareren. Nou, hoe kan je nou waterschade voorkomen en hoe herken je waterschade? Nou, een van de dingen is de afdichtingen natuurlijk van het voertuig. Alle kitranden die gespoten worden, alle rubbers die erin liggen, die kan je het beste gewoon 1 keer per jaar laten testen. Dus dat betekent ook alle afdichtingen op het dak, dus waar pijpen doorlopen, waar kabels door het dak naar binnen gaan. De dakranden zijn natuurlijk vaak ook afgekit. En ook aanbouwdelen van de camper. Het huis en het rijgedeelte is vaak met een laag kit afgedicht. Nou, hoe herken je bijvoorbeeld dat rubber poreus begint te worden en dus slecht begint te worden? Nou, dat is heel simpel. Dan hebben we hier bijvoorbeeld een stuk rubber. En als ik daar nou met mijn duim overheen ga, dan zie je dat daar heel veel zwart op zit. Dat zijn de tekenen van verval eigenlijk al. En dat betekent eigenlijk dat je langzaam moet beginnen te denken om rubber te laten verwisselen. En het zijn ook de kosten niet, hè? Als je een rubber laat vervangen, ja, dat is een stuk goedkoper dan dat je dadelijk hele onderdelen in je camper eruit moet laten slopen om dat weer te vervangen. Nou, we laten ook even een stukje zien van hoe waterschade dan binnen erin uitziet. Deze camper komt uit Zuid-Europa en zoals je ziet aan de koplampen, ja, heeft de zon behoorlijk de koplamp al aangetast. Verder kunnen we nog zien, als we hier naar de zijkant gaan, bij wijze van spreken, naar de naden kijken. Het is keihard. En je ziet, het is helemaal uitgedroogd en dat laat ook los. En hier kan dus allemaal vocht doorheen komen. En dat vocht gaat allemaal de camper in. En dat geeft natuurlijk op de duur flinke waterschade. En hier ook dit soort dingen, waar het kunststof echt aan het breken is. Dat heeft natuurlijk allemaal problemen als gevolg. Dus het is erg afhankelijk van in welk klimaat staat het voertuig. En afhankelijk van het klimaat zou je ook zien dat een voertuig sneller of minder snel achteruit gaat. En daarom is die jaarlijkse test ook nodig om te kijken of alles nog steeds in orde is. En natuurlijk jongens, jullie kunnen ons kanaal weer helpen groeien door te abonneren en natuurlijk op het belletje te drukken. En een duimpje vinden we ook altijd hartstikke leuk. Wat ook een groot probleem is, dat is schimmel of mossen die op de voegen groeien. Zoals je hier ziet, hier groeit dus echt heel veel mos op. En die maken natuurlijk ook de voegen heel snel kapot. En als het doorgroeit en de voeg is kapot, ja, krijgen we ook weer lekkage. Hier binnen. Zo. Wasserschaden. Ah, das ist schön. Das ist ein Stück, was ich nicht brauche. schön, aber- Nein, aber für Oh dein mein Video. Gott, ja. Oké. Ai, ai, ai. Jij loopt? Hallo. Oké, oké weer. Einfach Nou. fest zuschmeißen die Tür. Ja, oké. Ja, tu mal. Nou, Den anderen mache ich dir auf, Ja. dann kannst du Wasserschaden am Dach sehen. dag, oké. Nou, hier heb je bijvoorbeeld een voertuig met heel veel waterschade. En zoals je ziet is hier de hele bodem is hier gewoon kapot. Dat moet allemaal weer gerepareerd worden. En ja, dat gaat dus wel een paar centen kosten om dit allemaal te doen. Dat had voorkomen kunnen worden als er maar regelmatig een check was geweest op het voegwerk. Even kijken, dat is die. Zoek nog eens. Oh ja, oh mijn god, ja. Ja, hier ook en hier ook. Oh, Dat mijn. is Oké. dat is een Oh, probleem. dat kan ik zien, dan heb ik geen licht meer nodig. Oké, Ja, jij zegt als je klaar bent, hè? klaar.
Nou, hier staan we in een ander voertuig. Nou, zoals je hier ziet, allemaal vlekken van waterschade. En dat komt omdat het voegwerk op het dak niet meer dicht is. Dit had dus ook allemaal voorkomen kunnen worden indien het voegwerk, dus, het voegwerk in de naden op tijd was vervangen. En nu zal alles vervangen moeten worden hier binnen. Zo, dan zijn we terug bij ons voertuig. Ook wij hadden problemen met het voeg. Die van ons was eigenlijk ook poreus geworden, dus die wordt ook vervangen. Als eerste, zoals je hier ziet, is de hele voeg eruit gehaald. En alles is netjes vetvrij gemaakt. Vervolgens is de tape aan de rand van de voeg geplaatst, zodat we dadelijk als we gaan voegen de lak onbeschadigd houden en schoon houden. Nou, we beginnen met de kitrand erin te spuiten. En daarvoor gebruiken we een spuitpistool die automatisch gaat. Want als je elke keer moet blijven knijpen, dan heb je op het eind van de dag weinig gevoel meer in je hand. Zo, na het voegen, dan doen we de voeg nog even nawerken. Drukken precies op de voegnaad met ons duim en we gaan langzaam naar beneden, zodat goed alles erin wordt gepest en er een mooie platte voegnaad ontstaat. Zo, na 48 uur drogen halen we de tape eraf en zoals je ziet houden we een prachtige nieuwe voeg over. Zo, we zijn gekomen op het einde van onze video. Hoe voorkom ik waterschade in mijn camper? Nou, laat ons even in het commentaarveldje hieronder weten wat jullie van deze video vonden. Of heb je nog meer tips? Laat het weten, schrijf het erbij. En vergeet niet te abonneren. Een duimpje, daar zijn we gek op. En druk op het belletje en dan krijg je automatisch berichten als onze volgende video weer uitkomt. Bedankt voor het kijken.